Op 3 plaatsen in Nijmegen hingen dinsdagochtend spandoeken met teksten gericht tegen Forum voor Democratie. FVD is racisme, staat er onder meer. Er hangt een doek aan de Graafse Brug en een aan de fietsbrug bij de Grote Marktstraat. Het derde spandoek bij de Tunnelweg was dinsdag alweer verdwenen. De spandoeken moeten in de nacht van maandag op dinsdag zijn opgehangen, maar door wie is onduidelijk. De linkse organisatie Doorbraak plaatste er een video over op hun website.